heeft ook geen... Oh ja, nee, dat schijnt dat je niet goed werkt. Ja. Ja. Sorry. Gaan we nu? Dit is misschien niet meer. Wij gaan wat verwacht deze nog wel. Jullie, wat lui was het. Die loopt van de koe. Dit is nog een grote groot. Zie je oor, dan houdt hij wel eronder liggen. Dan heb je echt grote oren. Zo ding. En dan houdt het wel gehoord. Dat is niet Bij de Gambia waren hoorden we al dat ze dus ook de neushoorns vanuit Afrika gingen verplaatsen naar het westen van Afrika. Ja. En ja, hopelijk dat ze inderdaad gesproken tegen te gaan. Maar ja, de hele mythe eromheen, dat moet bijzonder wel. ook. Kijk, hij is wakker. Wat Hij is heeft die de kop opgetild. Hallo. Je ziet daar twee oren, hè? Ja. Dat is een volgoma. Ja, groot. Mooi even op. Ja. Kijk dan, boom. En dan bekijk ik maar. En daar ligt er een in de boek. Man. Hier kijkt hij. Hier is het gebeurd.